Ik ben Judy Garland, ja. Een beetje respect alsjeblieft. Hoeveel pillen heeft die Mickey je gegeven? Ik ben haar enige hoop. Ik was pas 15, wat wist ik nou? Ik slikte alles wat ze me gaven. Het is iets verschrikkelijks om te weten waartoe je in staat bent. En om dat niet meer te halen. In een lullaby. Ik red haar. Ik bescherm haar. Ik vang haar iedere keer weer op. Mag ik een klein glaasje whisky? Jij bent stomdronken. Klopt. En ik vind het heerlijk. Zou jij ook eens moeten doen, Mickey? Vinden de mensen hier misschien wat aardiger? Houd toch je kop. Hé! Hey! Ik ben Judy Garland, ja. Beetje respect, alsjeblieft. En ik ben jouw verloofde. Zie nu eerst maar eens dat je dat verdient, verdomme. Godverdomme. Ik heb iets desinfecteerds gevonden. Als je ermee klaar bent, verstop het dan, anders zuip ze het op. Val toch dood, man! Stil! Ik probeer die wond schoon te maken. Hè? Ja, je hebt een hele lelijke schaafwond. Waar? Op je voorhoofd. Want ze heeft het niet eens in de gaten. Hoe kom je aan die wond? Ben je onderuit gegaan voor het oog van een legertje fotografen? Kunnen we het morgen allemaal weer in de krant zien? Kan die gewoon even weg? Ik geef antwoord. Ik moet weten of ik morgen een of ander lulverhaal moet ophangen. Nee! Ik ben gestruikeld of een of andere zak heeft me een zet gegeven. Weet ik veel. Ach, wat kan me ook verdomme? Er zijn geen foto's gemaakt, oké? Okay. Je bent mooi. Dat vind ik en dat vindt iedereen die jou ooit op het witte doek heeft gezien. Onthoud dat nou als je de volgende keer in de spiegel kijkt. Kijk dan. Nou, gaat de goede kant op. Zou je denken? Wacht maar tot ik klaar met je ben. Ik wil nog niet klaar zijn. Ik vind het heerlijk om niet klaar te zijn. Het geeft me het gevoel dat er nog tijd is om het te bedenken. Altijd maar op van de zenuwen. Ach, dit zijn geen zenuwen, Anthony. Dit is blinde paniek. Dat is heel wat anders. Het is nog niet de eerste keer. Nee, maar dat maakt het allemaal veel moeilijker. Toen ik pas begon, was het allemaal zo makkelijk. Het is iets verschrikkelijks om te weten waartoe je in staat bent. En om dat niet meer te halen. En waarom zou me jouw mening ook maar een fuck interesseren? Omdat ik degene ben die haar elke avond opnieuw doorheen moet slepen. Oh ja? Ja. Ik bescherm haar. Ik red haar. Ik vang haar iedere keer op. En waarmee vang je haar dan op, Anthony? Met die slappe polsjes van je? Is dat nou je enige lol? Om een ander af te zeiken? Waarom kan ze gewoon de show niet afzeggen? Omdat we het nodig hebben. We? Oh, op die manier.
Het gaat jou niet om haar carrière. Ik kan het kunnen bedenken. Het gaat jou gewoon om jouw boterham. Jij probeert hier elke cent uit te sleuren. Houd toch je kop. Vind je het gek dat het hotel ons allemaal uit wil gooien? Jij steekt al het geld in je eigen zak. Het hotel wil ons eruit gooien omdat alle honoraria en royalties nodig zijn om haar faillissement af te betalen.